kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In mijn vorige video ging ik 24 uur lang alleen maar geel voedsel eten. En jullie vonden dit super leuk om te zien. Nu zag ik bij meerdere YouTubers dat zij het Victoria's Secret dieet gingen uitproberen. En ik vond dit best wel vet en eigenlijk bijzonder om een keertje te proberen. Omdat ik natuurlijk gewoon een normale levensstijl heb. En niet eigenlijk echt, ja, ik let wel op mijn voeding, maar niet zoals een Victoria's Secret model dat doet. Ik ga dus vandaag 24 uur lang het dieet van een Victoria's Secret model volgen. Vind je dit nou leuk? Doe dan natuurlijk even een pluimpje omhoog. Vergeet je onder niet te abonneren. En let's get started! Goedemorgen allemaal. Het is een hele late goedemorgen. Want het is inmiddels zo 11:30. Ik heb het even klaargemaakt. Ik heb mijn jasje aan, ik heb een jurkje aan. En ik sta op het punt om weg te gaan naar de supermarkt. Want ik ga voor 24 uur het dieet van een Victoria's Secret model volgen. En ik mag daarvoor echt alleen maar gezonde dingen zo eten. En er zijn echt bepaalde maaltijden voor. Dus ik ga daarvoor even naar de supermarkt. Ik ga jullie meenemen. En straks gaan we het dieet nog even uitgebreid bespreken met wat ik nou mag eten en welke maaltijden. Dus laten we naar de supermarkt gaan. Let's go. We zijn nu in de Albert Heijn en wij hebben eigenlijk alles al. Alles zit in het mandje. We gaan thuis even laten zien wat we hebben. We staan nu alleen bij de groenten. We zitten even te kijken wat. Want er stond gegrilde groene groenten. En ze hebben weer een pakje met gegrilde groenten, maar dat ziet er heel vies uit. Dus we zoeken eigenlijk naar een andere optie. Ja. Maar we gaan nog even kijken en dan laten we dit zo weten als we thuis zijn. Ik ben inmiddels thuis en ik heb weer een hele grote tas vol boodschapjes. En ik heb in de supermarkt niet heel erg veel gefilmd, omdat het best wel erg druk was. En heel veel mensen natuurlijk nooit op beeld willen, dus krijg je daar een gezeur mee. Dus ik dacht, nou, ik laat jullie gewoon thuis even uitgebreid zien wat ik gehaald heb. Ik heb als eerste spinazie gehaald. En dit is gewoon zo'n diepvriespakje, maar dat is eigenlijk hetzelfde als verse spinazie. Ze hadden namelijk geen verse spinazie meer, dus dat deze. Dan hebben we lekkere framboosjes. Sla. Zilvervliesrijst met vezels. Een verse groene smoothie met mango, banaan, appel, avocado en spinazie. En ik ben heel erg benieuwd naar, want ik heb nog nooit een groene smoothie gehad. Nou, deze dus. Ik heb gegrilde kipfiletreepjes. Emmertje, die past nog aan de tas. Met allemaal paprikaatjes erin. Lekker. Dan hebben we een stukje zalm. Dan hebben we een proteïne yoghurt blueberry dingetje. Nou, het is kwark, zie ik nu net. Maar goed, in ieder geval proteïne. En er zit maar 0,3% vet in. En dan tot slot hebben we een komkommertje. En kijk even hoe huge as veel spulletjes ik heb gehaald. Allemaal voor het Victoria's Secret Model Dieet. Ik heb het dieet nog helemaal niet goed met jullie besproken, dus dat ga ik nu even doen. Wat me trouwens opviel aan dit dieet is dat het best wel, zeg maar, een dieet is wat heel erg strikt is. Dus het is echt, als ontbijt moet je dit gerecht eten, als middag eten dit, als avond eten dit. En als snacks mag je dit en voor de rest mag je alleen water en thee dan erbij drinken. Want er staat ook niet echt drinken vermeld in dit dieet, zeg maar. Maar het is best wel raar, want als ontbijt mocht je kiezen tussen een omelet of een groene smoothie. Nu vind ik zelf eieren niet zo lekker, dus heb ik gekozen voor de groene smoothie. En als lunch mag je een chicken salade, dus kipsalade, met bruine rijst. En ik wist niet zo goed wat ze bedoelden met bruine rijst. Maar ik denk dat het gewoon rijst met vezels. Dus ik heb bij de Albert Heijn gewoon deze meegenomen. Want hier zitten vezels in. Ik dacht, nou, dit is de beste die ik kon vinden. En dat ga ik dan dus eten met gegrilde kip en een salade. Dan als avondeten moet ik gegrilde vis eten met groene groenten. En dan ga ik dus een spinazie eten met wat komkommer en de zalm. En als snacks mag ik hebben berries, dus frambozen of ander fruit. En dan mocht ik yoghurt hebben en proteïne dingen. Dus ik heb als proteïne ding heb ik gewoon dit meegenomen. Dit is een soort kwarkje. En er zit dus heel erg veel proteïne in met blueberries. Blueberries mag je ook hebben. En er zit maar 0,3% vet in. Dus ik dacht, nou, dit is ook helemaal Victoria's Secret model proof. Nou, tot zover dus het dieet. Ik ga nu als eerst even mijn ontbijt maken. En dat wordt dus de groene smoothie. En ik heb best wel veel trek als ik eerlijk ben. Want het is inmiddels al bijna 12 uur. Dus laten we snel gaan eten. Ik ga nu eindelijk lekker een ontbijtje eten. Of in ieder geval drinken. Want ik heb dus een groene smoothie. Met echt van alles erin. Spinazie, avocado, appel, banaan en mango. Dus ik ga dit in mijn glas doen. Ik ben heel erg benieuwd, want ik heb dit echt nog nooit gegeten. Het ziet er trouwens wel een beetje gek uit. Maar ja, wie een Victoria's Secret model moet zijn, die moet blijkbaar dit soort dingen drinken. Wow, dit is echt heel erg lekker. Want het is denk ik vooral dat groene kleurtje mij een beetje afschrikte. Maar het is gewoon heel erg lekker, want je proeft vooral heel erg veel die mango en die appel.
En die spinazie proef je helemaal niet. Die avocado ook niet. Dus eigenlijk gewoon een beetje een fruitsmoothie met een heel raar kleurtje. De groene smoothie is op en hij was eigenlijk heel erg lekker. Ik heb er best wel van genoten. Ik heb één heel glas opgedronken en zo'n glas is 250 ml. Dus ik heb het halve flesje leeg. Maar ik ga niet het hele flesje opdrinken, want dat is een beetje te veel lijkt mij. En ik heb nu gewoon een heel glas gehad, dus dat is helemaal prima. Het is inmiddels al wel 11:15, dus ik heb lekker laat ontbeten. Ik ga zo meteen even wat filmpjes maken voor mijn TikTok-account. En dan ga ik daarna denk ik langzaam even de lunch maken, want ik moet die rijst natuurlijk nog koken. En dan moet ik de rest even klaarmaken, dus dat ga ik zo meteen denk ik al doen. Ik denk over een half uurtje, drie kwartier of zo. Omdat ik natuurlijk wel veel tijd moet lunchen, want ik moet vanavond vroeg avond eten, omdat ik vanavond moet werken. Dus het wordt allemaal een beetje gepropt op elkaar denk ik. Lekker snel eten achter elkaar. Maar goed, ik ga nu even filmpjes maken en dan ben ik zo weer jullie terug. Het is inmiddels 11:15. Ik heb even de filmpjes gemaakt en ik heb best wel trek gekregen. Dus ik ga even mijn lunch maken. Mijn lunch is dus de rijst. Die ga ik zo dadelijk even koken. En dan met een grote kipfilet en de salade doorheen. Dus ik ga denk ik eerst even de rijst koken en dan daarna de rest maken. De rijst is klaar en ik ga er nu wat kip op doen. Ik weet niet of ik alles op ga doen. Maar wel gewoon een beetje. En dan doen we nog wat salade op. We doen er nog een beetje grote kip overheen. En voilà, de lunch is klaar. De lunch is dus nu klaar en het ziet er zo uit. Ik heb hier dus de kip met salade en daaronder zit de rijst. En ik heb water erbij, dus dit ga ik nu even lekker eten. Ik ga je zo laten weten hoe het is. Ik denk eigenlijk wel dat het heel erg lekker is. Maar ik denk dat het best wel flauw is, omdat je gewoon droge rijst hebt met sla en grote kip dan. Dus daar is nog wel wat smaak aan. Maar dit is dan weer echt zo'n dingetje, weet je wel, waar je normaal gesproken dan een lekker sausje overheen zou doen. Of een dressing of iets dergelijks. En nu kan dat dus allemaal niet. Dus let's try. Ik ben heel erg benieuwd. Oké, ik zei dus dat ik dacht dat het best wel flauw zou zijn. Maar het is vooral heel erg droog qua smaak. Dus het is wel lekker, maar het is gewoon een beetje te droog of zo. De lunch zit erin. Het bordje was helemaal leeg en het was eigenlijk best wel lekker. Ik heb het allemaal opgegeten. Maar het was gewoon een beetje droog en zo natuurlijk, omdat je de rijst had, je had de sla en je had de kip en je had er voor de rest niks doorheen. Dus dat vond ik wel een beetje jammer, dat het daardoor best wel droog was. Maar voor de rest was het eigenlijk prima te doen. Ik heb straks als snacks nog lekker de paprikaatjes, de frambozen en het lekkere proteïne kwark dingetje. Of in ieder geval, ik denk dat het lekker is. Ik hoop dat het lekker is. Ik weet niet of het lekker is. Maar goed, dat gaan we straks allemaal proberen. Ik hou jullie op de hoogte en tot straks. Het is inmiddels ietsjes later en ik heb best wel zin gekregen in gewoon een lekker snackje. Dus ik heb hier de frambozen en die ga ik even afwassen. Doe ik ze in het bakje en dan ga ik die lekker opeten, want ik vind frambozen sowieso super lekker. Ik heb het al best wel lang niet gehad, dus laat het even schoonmaken en dan lekker gaan opeten. Ik heb de frambozen afgewassen. En heerlijk dat ze eruit zien en lekker dat dit is. Ik heb de frambozen bijna helemaal opgegeten. Maar ik ben bang als ik dit nu allemaal ga opeten. Ik vind namelijk frambozen super lekker. Dus ik kan het zo in één keer opeten. Ben ik een beetje bang dat ik straks mijn avondeten niet meer hoef. Omdat ik best wel vroeg moet avondeten. En als ik dan dadelijk nog dat wil, dan kan ik het al nog eten. Maar ik moet straks ook al het avondeten gaan maken over een uurtje. Want het is nu al 4 uur. Dus ik laat allemaal even lekker zakken, mijn lunch en dit. En dan kom je straks weer terug en dan ga ik het avondeten maken. Het is inmiddels 5 uur en ik moet even mijn avondeten gaan klaarmaken. Omdat ik dus straks moet gaan werken. En ik werk bij mijn ouders. Mijn ouders hebben mijn eigen dinnershow. En het ding is dus, ik eet normaal gesproken altijd daar. Maar omdat ik dus nu dit dieet volg, moet ik hier gaan eten. En ik moet er eigenlijk altijd backstage werken. Maar ik werk in de grote pauze, hebben ze een dinnershow, dus ik moet eten. Werk altijd achter een buffet. Dus sta ik achter een buffet met lekkere aardappeltjes, lekkere frietjes, lekker vlees. Dus echt van alles. Dus ik moet daar vanavond gaan staan. En meestal eet ik daar wel gewoon een beetje. Weet je wel, een frietje daar, een patatje daar. Oké. Een aardappeltje, een stukje vlees. Maar dat mag dus nu niet. Dus dat wordt lekker moeilijk. Maar ik ga even mijn avondeten maken. Het avondeten wordt een lekker zalmfiletje die in de oven moet. Dus die ga ik zo even in de oven doen. Spinazie. En het zijn van die blokjes. Ik wou verse spinazie, maar die was er dus niet meer. Dus ga ik zo even in het pannetje doen. En ik ga wat komkommer erbij snijden. En wat paprika. Het eten is dus helemaal klaar. Het ziet er echt heerlijk uit. Je hebt dus de paprika, de komkommer, de spinazie en dan de lekkere zalm. Ik heb vooral heel veel zin in de zalm, moet ik zeggen. Ik ga het even lekker opeten en ik ben heel erg benieuwd hoe het me straks gesmaakt heeft. Het eten zit er weer in en het was echt heerlijk. Mijn hele bordje is leeg. Vooral de zalm was erg lekker, maar hij was dus al van tevoren gekruid. Maar dat stond niet op de verpakking en dat wist ik dus ook niet. Dus ik had er zelf zout en peper overheen gedaan, wat achteraf eigenlijk niet nodig was. Omdat het al best wel heftig gekruid was.
Maar goed, maakt niet uit. Het was nog allemaal heel erg lekker. Ik ga nu even mijn spullen bij elkaar pakken, want het is 5:30. En ik ga zo meteen on my way. Want ik ga dus naar de dinnershow toe, waar ik vanavond moet werken. Nu in de auto en ga zo meteen on my way. Maar ik heb als snack voor straks, mocht ik nog trek krijgen, even het proteïne kwarkje meegenomen met de blueberries. Dus die ga ik dan lekker opeten. Maar het wordt denk ik echt zo moeilijk, want op dat buffet zijn natuurlijk lekkere frietjes en alles. En ik heb net gegeten, dus ik zit nu gewoon vol. Maar ik sta daar echt pas over een paar uurtjes, dus dat is natuurlijk in de avond. De show begint pas om 8:00 en dat eten is denk ik rond 9:00 of zo. Dus dat is al best wel laat, dus ik denk dat dan mijn eten al gezakt is. Dus ik ga denken voordat ik achter het buffet moet staan, dit eet, zodat ik dan vol zit. Want er staat op dat dit heel gevuld. Dus laten we dat hopen en hopelijk zit ik dan ook vol. En ga ik dus niet cheaten, maar ik mag ook niet cheaten, ik moet me gewoon inhouden. Dus let's hope dat het goed gaat. Ik ben dus nu aan het werk, ik heb ook handschoentjes aan, ik heb een jurkje aan. Maar ik ga dus nu even wat eten, want ik heb best wel trek gekregen. Het is inmiddels bijna, het is 9:45. En ik ga dus nu even dit proteïne dingetje eten met blueberries erin. Just, we gonna make it open. Wow, het is gewoon paars. Ik dacht echt dat dit van die witte kwark zou zijn, maar goed. Let's try it. Het is echt vet lekker. Even hier lekker van genieten. En dan mag ik zo verder met werken. Maar dan heb ik in ieder geval wat in mijn lichaam. Oké, hij is op en hij was echt heel erg lekker. Ik heb hier echt van genoten. En het heeft ook best wel gevuld eigenlijk. En dat is ook maar goed. Want ik sta nu in de keuken en er zijn hier zoveel lekkere dingen. Ik ga even verder werken. En deze gaat in de prullenbak, want die is helemaal leeg. Oké, hier staan hier allemaal lekkere frietjes en aardappelgratin. En het buffet gaat zo meteen dicht. En meestal pak ik dan nog wel even wat lekkers. Zoals wat frietjes, wat aardappeltjes, wat aardappelgratin of zo. Of iets anders lekkers. Maar dat mag dus nu niet allemaal. Dus het wordt heel erg moeilijk. Er staat hier gewoon een bak met frietjes. En Roos bijvoorbeeld, die mag wel eten. En Milou ook. En ik niet. Maar goed. Keep going. We hebben het bijna overleefd. Die dag is bijna voorbij. En dan mag ik vanaf morgen gewoon weer lekker alles eten. Yes jongens, ik heb het overleefd. Ik heb gewoon 24 uur lang, oftewel dus één dag, een dieet van de Victoria's Secret model gevolgd. En het is dus helemaal gelukt. Ik vond het super chill. Nou, super chill niet, maar ik vond het wel heel erg vet om geprobeerd te hebben. Het is inmiddels 1:00, of in ieder geval bijna 1:00. En ik ga lekker slapen, dus good night en doei doei. Dan was dit weer de video en ik vond het super vet om 24 uur lang het Victoria's Secret dieet uit te proberen. Nu moet ik wel zeggen, ik zou dat denk ik niet elke dag kunnen volhouden. Omdat je eigenlijk nooit echt mag cheaten, zeg maar. Dus je mag nooit een keer een chipje, nooit een keer een koekje, nooit een keer frisdrank. Dat mag allemaal niet. Dus dat lijkt me best wel moeilijk, maar ik vond het wel heel erg leuk om te proberen. Vond je de video leuk? Doe dan zeker weten even een pluimpje omhoog. Vergeet je onder niet te abonneren. En tot de volgende keer. Doei doei!